Zo, we gaan de rekje bevoorraden. Even die shells erin stoppen. We hebben een 28 shot zwaaier met allemaal mortierbuizen. Even dus goed kijken of alle mortieren goed erin zitten. Alle shells. Shells, mortieren, weet ik het allemaal, joh. Ja joh, dat gaat gewoon een gigantische klapper worden. Zo, het begint al aardig wat te lijken, al die lontjes. We moeten nog over een lont tussen spannen. We gebruiken de roze lont. Deze, die gaan we gebruiken om door te lonten. We hebben hier een roodje visco liggen. En overal komen knalpatronen erin. De knalpatronen gaan gewoon zo in de buisjes. Die geven een erg gaaf effect bij het schieten van de shells. Helemaal mooi joh. Helemaal mooi. Ja, het wordt ons dikste oude nieuw en hierna gaan we ook echt serieus minderen. Gaaf, gaaf.